als schijnbaar zo'n lange naam is, de familie Ampa du Château de Slens 1. En dat ze dat ook wil communiceren met de rest van de wereld. Dit ziet er wel een beetje kastelerig uit. Hey, goeiedag. Hallo, goedemiddag. Kijk eens aan. Woon je hier? Ik woon hier, inderdaad. Dus jouw achternaam is Ampa du Château de Nee, Slens? nee, dat is mijn huisbaas. Die woont op de begane grond. Ik woon helemaal bovenin. Oké, dus eigenlijk woon je in een kasteel. Ja, du Château, de villa du Château, inderdaad. Hij is er heel trots op. Dus het ziet er prachtig uit, denk ik. Is hij er? Ik kan even voor je gaan kijken. Ja, heel graag. Ja? Voor wat is het, als ik mag vragen? Het is voor dat programma van L1 onderweg. Ja? Toevallige ontmoetingen, wij rijden à l'improvies rond. Ja, wij werden getriggerd daardoor. Nou, kijk, we gaan kijken. Ja, dankjewel. Zeker. Komt u anders even mee? Ja, je mag ook gewoon je zeggen hoor. Ja, dat ga ik Ja, vanaf nee. nu zeggen. Dat is helemaal prima. We laten u altijd thuis. Kijk, het is zelfs de Rue de Château hier. Ja, het zit allemaal heel interessante beelden. Binnen is het nog veel raarder. Eens even kijken. Ik weet het niet zeker. Ik heb hem vandaag nog gezien en anders is hij achterom. Dan moeten we daar gaan kijken. Ik zag wel dat de poort open stond en... Maar ben je student? Ik ben student inderdaad. Oké. Ik ga even kijken of hij hier is en anders lopen we even achterom en dan Prima. gaan we kijken. Ja, merci kus. Zeker. Relaxed. Relaxed de huurder. Ook wel bijzonder. Oh ja, dat soort ook al een familiewapen. Dat ze ook de Vurger hebben. Ja, ook op de vuurgevel, ja. Ik ben wel benieuwd of er nou een Emes naar Boetekump met of zonder harnas aan. Een hartog. Een hertog Ja. of een graaf. Misschien maar wel met een wilderige moustache. Of een spencertje. Ik denk niet dat hij daar is. Dan gaan we even achterom kijken. Oké. Met een beetje geluk. Oh, het stoplicht staat op rood. Ja, Wat betekent dat? dat weet ik eigenlijk ook niet. Die wonen er al 4 jaar. En ik weet nog steeds niet waaronder een stoplicht staat. Ik hoor dat meestal is hij achterom aan het klussen. Hey, en wat studeer je als ik vragen Ik mag? studeer voor diëtist. Diëtist? Ja, diëtist inderdaad. Dus eigenlijk alles wat met voeding te maken heeft. Ja. En daarbij doe ik ook koken in de keuken. Oké. Als kok. Heel gezond. Heel gezond. Ja, ik Ja? leef zelf niet zo super gezond, maar ja, dat doen niet alle studenten natuurlijk. Hè. Dus Nee, daar ben je ook student voor. daar ben ik ook student voor inderdaad. Serieus leven komt daarna, hè? Ja, precies, Ja. precies. Ik begin net aan mijn loopbaan daarin. Eens even kijken. Kijk, de poort is open. Dat is positief. Eens even Het is kijken. wel, heeft hij iets met verkeerslichten of zo? Ja, het is merkwaardig hè. Het is allemaal aan die beelden. Eens even kijken. Meneer Duchateau. Meneer? Hallo? Nee. Je ziet er niet dat hij thuis is. Wat maf, want hij heeft... Dat zijn allemaal oldtimers, inderdaad. Dus, de wagen voor bijzondere dagen du Château vragen. ja, kijk eens aan. Do- Mooi hè? Rijdt hij daar ook weer gala's mee of zo? Oh, daar heeft Hey! hem. Daar is hem dan. Dag meneer. Ik kwam net deze lui tegen. En die vroeg of ze even u mochten spreken. Mogen wij u even spreken? Hoe zegt u? Mogen wij u even spreken? Ja, zeker. Waarom niet? Nou, want wij waren... kent u L1, de Limburgse zender? De Limburgse zender. De Limburgse televisie? Ja, die ken ik wel, ja. Wij zijn van het programma Onderweg, waarbij we door de hele provincie rijden à l'improvies. En wij reden hier langs en wij zagen op de gevel die hele lange naam van u. Die wordt nog langer. Hoe kan die nog langer worden dan? Ja, als die van Adel wordt. Pardon? Wij zijn van Adel. Ik niet hoor, hij. Van Adel. Maar hoe heeft u die titel gekregen? Nou, mijn ouders zijn van 38.000 jaren geleden van Afrika gekomen. Zowel van mijn moederkant als van mijn vaderkant. En die familie heeft
hier op Sint-Pieter hebben ze het kasteel daar wat afgebrand is. Dat was van hun. En dat is in de jaren, ja, ik weet het wel allemaal, maar momenteel niet. Ik ben pas 93 jaar, dus ik probeer de 100 te worden. U bent 93. Ja, ik ben van 1929. Sorry dat ik jullie onderbreek, jongens. Ik ga lekker naar de Oh, piek toe. jij kent het verhaal al? Nee, ik ken Ja, het verhaal dan nog had niet. je misschien nog wat op kunnen steken over je huisbaas. Maar Ja, jij eigenlijk wel. Ik ben wel ongeïnteresseerd. Nee, ik moet even door. Dus, jij moet even door. succes. Ja, succes met je studie, hè? dankjewel. Hey, bedankt voor de rondleiding. Wat een leuke huurders heeft u. Ja, dat is allemaal. Mijn vrouw is 7 jaar geleden gestorven. En dan zat ik hier met die grote kast alleen. Ik denk, ja, wat ga je doen? Dat was in de coronatijd. Ik denk, je gaat dat huis opwaarderen. Dus hoe noemen ze het ook alweer? Renoveren? Nee, niet renoveren. Ze hebben een nieuwe naam daarvoor gekregen. Ja, komt er nog niet op. En zodoende heb ik van het huis 4 appartementen gemaakt. Er is eentje in de grond, dat is Soeteren, en die andere zijn 3 etages boven. Ja. En hij woont boven op dat eentje daar. Dat is nou, sinds 2 maanden is hij klaargekomen. En u woont lekker beneden? Ik woon beneden, ja. Ja. Hé, maar uw ouders kwamen, uw voorouders kwamen 38.000 jaar geleden uit Ja, Afrika. ja, ja. Maar hoe is dat dan uiteindelijk adel Ja, geworden? ik heb dat allemaal op papier staan, als je dat wilt meenemen. Nou, Ja, nee, het is allemaal op 1 papiertje staat het hele levensleven, de hele historie van hoe wij geleefd hebben. We hebben hier die kastelen gehad in Sint-Pieter. Borgaren. Borgaren? Oh, Borgaren, het kasteel bij het MFV-terrein daar. En het kasteel op de berg zelf, Fort Sint-Pieter. oh. Dat was ook een kasteel. Hé, maar dat kasteel in Borgaren, dat wordt toch helemaal gerenoveerd nu? Ja, dat is een persoon die heeft dat gekocht en die heeft er helemaal mee aan het opknappen. En heeft er veel werk en veel geld in gestoken. Ja, Maar dat was ook wel nodig ook. ja, dat heeft het nodige te lijden gehad. En ik vond die spreuk achter op uw auto, Ja. vond ik zo leuk. De wagen voor bijzondere dagen, du château vragen. maar is dat, kun je daar bijvoorbeeld als, stel dat ik afgestudeerd ben en ik wil met mijn gala, dan kan ik u bellen. Juist, ja, je ziet dat boven een paar foto's hangen. Moet ik meer licht maken, maar je ziet genoeg hier. Sorry, ik loop er wel door. Maar mag ik u aanspreken als meneer du château? Natuurlijk kun je ook gewoon Arnold zeggen. Arnold. Maar hoe is uw naam nu volledig? U heet Arnold du Château. Du Château de Sluis, 1. Ik ben de enige die overgebleven is van het geslacht van 1000 jaar na Christus. Poh. Maar het lijkt wel een museum. Ja, dat is het geweest. Hier stonden 17 auto's in. 17. Hier loopt een trein. Enfin, het is allemaal een beetje, het is wat, als je weet dat hier allemaal staat. Je mag dat rustig zien. Ik wou toch eens een keertje. Hier. Ziet u die trein hierboven? Die liep hier door de hele garage, van voor tot achter. Dan heb ik daar een brug gekocht. En dat was een brug voor 2 auto's op te zetten. En toen hebben we dat spel moeten afbreken. Maar ja, toen ging het. Mijn vrouw zegt tegen mij, ik had hier 17 auto's staan. Als je nou nog een auto koopt, zegt ze, vertrek ik. Ja, schat, zegt, weet je wat, dan doen we dat niet meer. Dan heb ik geen auto meer gekocht, heb ik huizen gekocht. En ze is niet weggelopen. Maar dat is een hele bijzondere die, hè? Ja, dat is een Tiffany. Een Tiffany. Ik heb net alles op papier staan van hem. Tiffany. Als u dat wilt projecteren, dat kunt u in het bureau zien hier. Er staat die auto helemaal uitgetekend wat dat is. 1988 is dat. Hier daar staat het hele verhaal op.
Ja, ik kom niet voor niks. Je mag ook nog een keer terugkomen als ik alles heb. Maar het lijkt wel een beetje een dwarsdoorsnede van uw leven hier. Ja, wij zijn begonnen. Mijn vader heeft een meubelfabriek gehad in 1929. En toen was die tijd slechter als dat die nu was. Ik weet niet of je daar nog iets van weet in die jaren. Net toen was ik er nog lang niet. Ah, nou, daar ben ik geboren. En mijn vader had een meubelfabriek, die heette de Houten Aap. En die Houten Aap die stond in Maastricht.